Vandaag wil ik jullie deze leuke update laten zien. In deze Volvo XC90 hebben we de SPA Evo 107 DHB gemonteerd. Het 10-inch touchscreen scherm van Pioneer met Apple CarPlay, Android Auto. Snel touchscreen scherm. Mooie kleurresolutie. Geschikt voor Apple CarPlay, Android Auto. Deze klant heeft gekozen om de telefoon vast te houden met een MagSafe lader te monteren. Telefoon lekker bij de hand, continu opladen onderweg. En zoals je misschien al gehoord hebt, we hebben de speakers vernieuwd in deze Volvo. Weer nieuwe speakers in de XC90. Kortom, nu weer een hele comfortabele auto, compleet anno 2025. Wens jij dit nu ook in je auto? Neem even contact op met Arendse Car Systems in Duiven.